kan niet kiezen. Als je niet kan kiezen, zal ik het hem dan wat makkelijker maken. Dan haal ik het mandje gewoon weg. Want daar zit nou niks meer in. En dan zal ik zo direct de bel luiden. Maar dan moet ik natuurlijk wel de bel hebben. Even kijken, hopsakee. Hop, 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 weg ermee. Dat is 1. Moet ik wel een bel hebben. Wacht eens. Ligt die ene bel daar nog? Die papa-bel, ligt die daar? Mag ik papa-bel hebben? Wie geeft mij papa-bel? Ja, oh, ja, oh, ja, ik heb hem. Ik heb hem. Ik heb papa-bel. Ik heb papa-bel. Oké, ik doe met jullie mee. Nou, zijn jullie zover? Kennen jullie allemaal het lied van vader Jacob? Nou, ik ben benieuwd of het gaat lukken. 1, 2. En wat komt er nog 2? Voor speciaal voor opa. Jacob, slaap jij nog? Slaap jij nog? Alle klokken luiden, alle klokken luiden. Zin, zin. Het is makkelijk nu om te kiezen. Ik weet al wat ik ga kiezen. Ik hoef niet meer te kiezen. Ik ga deze pakken. Ja, ik pak... non, die speuten. Dat vind ik niet lekker. Hier hou eens die op met dat lawaai. Ik hou niet van lawaai. Dat doet pijn in de oren. Hou op, hou op, hou op. Non, nee, niet spuiten, niet lawaai maken. Dat kan misschien moeilijk, maar niet zeker, ja. Ik ga weg, ik ga weg.